Maria van der Hoeven heeft gezegd... die banken die doen gewoon te weinig. Die moeten krediet verstrekken en dat doen ze niet. Nou, zegt Bos, daar weet ik niet of ze het niet doen. Daar heb ik nog geen bewijs van. Ik denk dat ik in dit geval de kant van der Hoeven trek. Want die banken hebben wel 15 miljard extra kapitaal gekregen... en allemaal garanties voor interbankaire leningen. Maar dat gaat op dit moment helemaal niet naar de consument of naar het bedrijfsleven. Dat gebruiken ze om hun balans te versterken. Je kunt niet banken dwingen om aan partij X of aan partij Y krediet te verstrekken. Maar je kan wel zeggen, ik wil dat er op hetzelfde niveau krediet wordt verstrekt als vorig jaar. Ik denk eigenlijk dat het opvallend is dat zowel de premier minder zichtbaar is bij die reddingen als de minister van Economische Zaken. En dat dossier is echt gestolen door Bos. Hij heeft dat, ja, ik moet ook zeggen, gestolen. Toch knap gedaan. Ja. Ik zie aandelen toch als een spelletje. Voor mij persoonlijk is dat een gok. Dat denk ik afdeling casino. Er waren vandaag veel aandeelhouders in Brussel bijeen... die allemaal zwaar gedupeerd waren. Het eerste kwartier kwam de voorzitter van de vergadering, Hessels, helemaal niet uit zijn woorden... omdat er een boegeroep uit de zaal kwam. Er was ongelooflijke boosheid onder die Belgen. En ik kan het ook een beetje begrijpen. Op 26 september nog om 14:24 verteld... Weet je zeker dat het niet 14:23 was? Je moet altijd checken. 14:24 nog gezegd dat de liquiditeit en de solvabiliteit op orde was... En 36 minuten later, om 3 uur, was er een vergadering van de Raad van Bestuur... waarin ze zeiden dat de nood aan de man was... en dat ze dringend een partner hadden of grote liquiditeitssteun... want anders zouden ze maandag niet halen. Waar ik met name ongelooflijk boos over ben... is dat in die week, terwijl ik kocht... en na mij, ik hoorde van de week... ik ben gisteren in een vergadering geweest in Utrecht... er was zelfs nog een meneer die heeft op die vrijdag nog voor een ton in Fortis gekocht. Op het moment dat wij kochten... zaten meneer Welling en meneer Bos al lang te onderhandelen in België. Ja. Maar ik denk dat we één belangrijk aspect uit het oog verliezen. En dat is dat er, zeker in België, heel veel mensen totaal geruïneerd zijn. Ik heb gisteren met huilende gepensioneerden gesproken... die Fortis-coupon absoluut nodig hebben om te overleven. Is er nou nog enige hoop dat iemand ooit wat geld terugkrijgt... of is het gewoon voorbij? Ik denk dat die hoop er is. Als er nieuwe bestuurders zitten... dan kunnen die claims gaan indienen tegen de Belgische staat... de Nederlandse staat, BNP Paribas en tegen oud-bestuurders. Daar kan wat uitkomen. Er komt toch heel wat flikvlak Arabieren voorbij? Ik hou wel van dansen en van bewegen, maar eigenlijk denk ik dat ik beter ben in het zingen van het mooie luisterlied. En daar ben je nu pas achter gekomen? Nee, dat weet ik al heel lang. Maar? Maar ik denk van ja, dat doe ik wel als ik ouder ben. Je zingt nu ook in het Nederlands? Ja, dat is helemaal nieuw. Dat deed je ook niet eerder? Nee, dat is dat ik daar niet eerder op gekomen ben. Ilja Leonard Pfeiffer vroeg mij om muziek te maken... bij een tekst van hem voor een tv-programma. En dat is eigenlijk zo goed bevallen. Ja. Hoe heb je die man zo ontmoet eigenlijk? Nou, zo niet, denk ik. Zo niet? Nee? Nee, zo zou ik hem niet zo snel herkennen. Ik ben bang om rijk te worden, is ook een tekst. Ja. Heb je die al op muziek gezet of bewaar je die nog even voor Peter Paal? Ik heb hem al op muziek gezet, ja. Nou, doe ik de tekst. Karl Noten, we kennen jou allemaal van het... tenminste, dat denk ik. Televisieprogramma Nederland in Beweging. Nee. Is dat iets waar jij ook... Nee, dat is voor mij veel te vroeg, joh. Want ze zeiden van nou, wij hebben een melding gehad... dat jij in bezit zou zijn van kinderporno. Dus wij gaan je huis doorzoeken. Ze hebben dus mijn privécomputers in beslag genomen. Ja. Ze hebben cd's, dvd's, heel veel films... want ik maak ook instructievideo's enzovoorts. Echt... meer dan 1000 stuks hebben ze in beslag genomen... en daarop hebben ze helemaal niets gevonden. Het enige wat ze dus gezegd hebben... en dat er op een externe harde schijf... wat ooit in mijn pc gezeten zou hebben... dat ze dus gezien hebben dat daar fragmenten waren. Ontken je dat die harde schijf in je pc gezeten heeft? Nou, ik weet het niet, want ik heb het dus niet gezien. Heb je daar nou naar gekeken of niet? Sorry? Heb je daar nou naar gekeken of niet? Nou, wat ik zeg is dat iedereen die dus op LimeWire zit... iedereen die wel eens porno voorbij ziet komen... die ziet ook dat soort dingen voorbij komen. Maar ik heb niet bewust op kinderporno gezocht. Maar 9 films, 6 plaatjes, 200 kleine foto's... gevonden op een harde schijf van jou. De politierechter zegt het is te walgelijk voor woorden... het een product van zieke geesten. Ja. De officier van justitie zegt ik neem hem kwalijk... dat hij zulke smerige zoektermen heeft gebruikt om het binnen te halen. En jij zegt het is
is niet waar, ik ben onschuldig. Je advocaat, zeg jij, dat was toen meneer Spong, zegt... als je in hoger beroep gaat, dan win je het met boter en suiker. Dan vraagt Paul, waarom ga je niet in hoger beroep? Nou, dan zit je hier straks als een man die zegt van... ik ben vrijgesproken. Nu zit je hier als een man die schuldig is verklaard. Wat een hele wijze meneer tegen mij zei... hij zegt, een schaap die geschoren wordt, moet stilzitten. Ga er niet tegenin, laat het overwaaien. Dat is wat letterlijk tegen mij gezegd is. Waar jij verblijft, als ik de wilde zeeën tem. Op een vlot dat amper drijft. Durf jij me dan te zeggen dat je blijft?